Dames en heren, op zaterdag 12 mei 2012 vond een reunie plaats van oud-muzikanten van de tamboer, klaroen en fanfarekorpsen der Limburgse jagers. Het was een leuk weerzien met oude kameraden van vroeger. Tevens vond er een concert plaats van het reunieorkest Limburgse Jagers. Ook namen vele oud-muzikanten hun instrument ter hand om gezamenlijk te musiceren. Dames en heren, ik wens u veel kijk- en luisterplezier toe. Welkom hier in Grubbenvos, gemeente Horst aan de Maas. Ik ben blij dat we in zo'n grote getalen binnen zijn, want buiten giet het pijpensteen op dit moment. In het bijzonder heet ik welkom de oud-kapelmeester Anton Mikuska en oud-tambourmeester Piet Klaases. En ik had welkom willen heten Alwin Liwon en Theo Bleker, maar die hebben gisteravond moeten afzeggen. Alwin die ligt met een griep in bed. En Theo die kreeg de gemeente op bezoek voor subsidie en dat is voor zijn organisatie erg belangrijk. Dus die heeft moeten afzeggen. Daarnaast een hartelijk welkom aan het reunieorkest Limburgse Jagers, onder leiding van kapelmeester Jos Stoffels, die grand complet hier zijn aangetreden en zo meteen voor ons zullen gaan concerteren. Fijn dat jullie vandaag hier zijn en willen meewerken aan het programma. Nu vraagt u zich af, wie ben ik? Ik ben Raymond Jenne, ik ben van lichting 85-5. Dat is voor sommigen heel vers. Maar kan beter, hè? Kan beter. En ik mag vandaag weer door het programma leiden, want ook binnen de stichting hebben we wat afmeldingen. Helaas was Nico Vroom, de voorzitter, verhinderd en Ferry Tullers, zijn plaatsvervanger, die zit met implantaten in zijn gebit, dus die kan niet praten. Gedacht en facilitair gedacht en we hebben de schutterij Sint-Jan hier in Grubbenvos bereid gevonden om ons deze locatie ter beschikking te stellen en daar wil ik even een applausje voor geven. Weer opnieuw een impuls kunnen geven. Deze op zoek naar uitbreiding van het orkest, naar nieuwe leden. Mocht jullie Limburgse Jagershart zeggen, hey, dat lijkt me interessant, kom dan na de repetitie naar mij toe en we kunnen er gezellig over praten, dat weet ik zeker. Ik wens jullie veel luistergenot en we beginnen uiteraard dit concert met de Mars der Marsen.
3 euro. 3? Ja. Ah, is prima zo. Oh ja, dat is goed. Papier staat. Jullie hebben straks rafting, dat kunnen jullie ook. Ja, goed zo. We gaan beginnen met de Limburgse Jagersmarkt. Dan mag je nog 3 mensen in gang gaan, want daarna is het op de manier. Ja, kent je het kop? Aangesteld als Maître de Clairon. En hij is een beetje listig geweest, hij heeft in Zeedorf de Ossentalen opgericht. En toen de generaal Roos, inderdaad. De generaal Roos die hoorde die kapel spelen op een koninginnenconcert. En die had zoiets van, ja, op de plaat hoor ik alleen maar iets met een trompetje en zoiets. En nu doe je zo, heb je het hele orkest te pakken. Waarom kan dat niet altijd? Nou, Anton heeft geregeld via de generaal Roos en de inspecteur van de militaire muziek, Larou, dat het korps zijn uitbreiding kreeg zoals we dat later kennen. Dat is natuurlijk hartstikke chic dat hij dat gedaan heeft. Anton is kapelmeester geweest in 1977 en daarna was hij onder meer actief bij de muziekkorpsen van de Koninklijke Marechaussee en de Rijkspolitie. En hij heeft me zojuist verteld dat hij zelfs een concertreis gaat ondernemen met het historisch tamboerkorps van de Marechaussee naar Zuid-Afrika. Anton Pikuska. De tweede dirigent van vanmiddag is Piet Klaasens. Piet is in 1977 naar Zeedorf gekomen om verder vorm te geven aan het fanfarekorps. Hij is tot 1981 daar thermometer en instructeur.
En samen met kapelmeester Henk van Veer heeft hij daar zijn werk verricht. Daarna is hij naar Oorschot gegaan om daar actief te zijn bij het tamboerkorps van de 13e Pantserbrigade. En onder meer verder in zijn carrière het jachtroomkorps van de Gardejagers en het kadetten tamboerkorps op de Koninklijke Militaire Academie. Dus dan weten jullie wie hier voor het orkest staat vandaag. Heren, alvast bedankt voor de medewerking.
U heeft in de loop van de dag achter in de tent neer zien zitten een hele winkel met uniformen, emblemen, LP's, CD's, DVD's. De heer Jo Jochens junior. Ik zou hem graag even naar voren willen vragen. En in die vraag is opgesloten of hij de Limburgsjagersmars als laatste wil dirigeren. Jo is de zoon van Jo Jochens, de componist van de mars. Dus we houden het in de familie. De Limburgsjagersmars. Jo.
Zugabe wordt er geroepen. Herr Bouwmeister. Het zal allemaal de trio gebeuren. Jo jongens, bedankt. Daarmee is het eind gekomen aan dit projectje. Alle andere muziek die nu nog gemaakt wordt, valt niet meer onder mijn verantwoordelijkheid. Ik ben bang dat er nog wel iets gebeurt. Ik wil vanaf deze plaats het VWI-orkest en Jos Stoffels bedanken voor de medewerking aan deze dag. Jullie allen bedanken voor je aanwezigheid.